Vanavond mijn gast, ja, je ziet hem op televisie. En als je hem niet ziet, dan moet je gewoon even kijken. Kijk links naast mij, daar zit hij voor u, als u voor de televisie zit, rechts. Goedenavond. Jos van den Kamp. Jos van den Kamp, kijk, dat noem ik nog eens een leuke introductie. Ja, wat wil je van me weten, Reinier? Ja, normaal zeg ik altijd, stel je even kort voor. Ja, Jos van den Kamp, 58 jaar. Woonachtig in Eigelshoven, geboren en getogen. En ik zit hier vanwege die Facebookgroep Eigelshoven, denk ik. De Facebookgroep Eigelshoven. Allemaal over Egelsen vanavond in het eerste uur. Ja. Allemaal Egelsen wat de klok sleet. Ja, Jacques, nou weten we het wel, hè. Ik ben wel bang dat we geen luisteraars buiten Eigelshoven meer hebben. Nou... Nu, die naar dit programma weten dat het zeer divers is. De ene keer zit ik in Heerlen, de andere keer zit ik in Brunsum. In de hele Parkstadregio. Vorige week hadden we voor Maastricht bij uitzondering. Maar nu aan het verdienen, Jos. Welkom nogmaals. En we schakelen over in het Nederlands. Dat is het beste. Zodat iedereen begrijpt waar we het vanavond over gaan hebben. En niet alleen de lui die plat versteunt. Jos, wij zijn een 2-3 weken geleden in contact gekomen over de Facebookpagina Eigelshoven. Eigelshoven. En als je dan daar overheen kijkt, ja, dan gebeurt er iets met je. Vertel, hoe is die pagina ontstaan? Ja, je moet straks wel even vertellen wat er met jou gebeurt als je hem ziet. Ben ik heel benieuwd naar. Maar de Facebookgroep Eigelshoven, die heb ik 10 jaar geleden opgericht. Toen zag je dat meer van dit soort groepen opgericht werden. En waar het mij om te doen was echt om die sociale samenhang die we in de gemeenschap hebben, om die ook te blijven koesteren. En misschien ook nog wel te versterken. Ik had het op de pagina zelf geformuleerd als Eigelshoven heeft tot doel de gemeenschap van ons dorp te versterken. Lidmaatschap is voorbehouden aan mensen met een Eigelshovens paspoort. Dat hebben sommige mensen heel letterlijk opgevat. Want die stuurde mij een berichtje en die zeiden: waar kan ik dat nou krijgen, zo'n Eigelshovens paspoort? Terwijl dat natuurlijk heel overdrachtelijk bedoeld was. Ja. Maar het zegt wel iets natuurlijk. Ja goed, wat proberen we te bereiken met die Facebookgroep? Foto's, nieuwtjes met elkaar te delen over activiteiten, verenigingen, stichtingen, mooie momenten, de middenstand, de kerk. Zolang het maar betrekking heeft op Eigelshoven, heb ik gezegd. En je ziet dat wel wat supporters met zich meebrengt. Jos, 10 jaar geleden opgericht, hè? Ja, mag ik daar nog iets over zeggen? Ja, je mag alles zeggen. Bij de gratie van alle mensen die hem vullen. Hè? Het enige wat ik gedaan heb, is hem opgericht. En vervolgens heeft hij zich ontwikkeld tot wat hij nu is, dankzij al die mensen die er lid van zijn. En daar ook dingen op geplaatst hebben. Het zijn inmiddels 2700 mensen. 2700 mensen? Die het volgen. Hè? En dan heb je natuurlijk hele actieve mensen die daar van alles en nog wat op plaatsen. Maar je hebt ook heel veel mensen die er gewoon van genieten om het te volgen. En om er naar te kijken. Ja. En die ook oproepen plaatsen over van alles en nog wat, hè? Van alles en nog wat. Een heel erg serviceachtig karakter heeft hij. Met name in de beginperiode was dat zo. En dan zag je dat heel veel mensen, als bijvoorbeeld de kat of de hond weggelopen was, het erop zetten. Een melding deden van mijn hond is weg, mijn kat is weg. Heeft iemand hem gezien? En dat is absoluut een functie, vind ik, van zo'n Facebookgroep. Hetzelfde geldt voor gevonden voorwerpen. Hè? Iemand had sleutels gevonden, ik zeg maar wat, ergens in een bos. En dan werden die geplaatst. En ja, dankzij zo'n Facebookgroep werden die dan weer bij de rechtmatige eigenaar terug. Die kreeg ze dan weer terug. Dus dat servicekarakter had je heel sterk. En mensen die bijvoorbeeld in het dorp kwamen wonen, die zeiden van: ik ben een nieuwe inwoner. Vertel eens even, waar zou ik mijn kinderen naar school kunnen doen? Of is er een goede apotheek of een goede dokter? Dat soort dingen allemaal. Ja. En er werden mensen geholpen. Dus dat was één aspect daarvan. En in feite een digitale informatie voor mensen binnen en natuurlijk ook buiten Eigelshoven. Ja, absoluut. Ja. Ja. Het verenigingsnieuws is ook een hele belangrijke onderwerp daarop.
Je hebt de Harmonie, de Burgerlust, Harmonie Sint-Cecilia, de Burgerlust, de Schuttersbroederschap, de Carnavalsvereniging, de voetbalclub, de tennisclub. Die hebben allemaal van alles en nog wat te melden. Hè? En dan is het leuk dat je dat kunt delen in zo'n Facebookgroep. Ja, en Eigelshoven staat erom bekend, die hebben een heel rijk verenigingsleven. Ja, wel. Ja. En natuurlijk ook nog de Hopel erbij. Ja, ook, hè? Ja, wij gaan het zo meteen over van alles en nog wat hebben. Heb u ooit gehoord van Vinkenraad? Ik had er nooit van gehoord. Er is een heel mooi boek over verschenen. Ja, daar gaan we het dadelijk over hebben. Oh, daar ga je me moeilijke dingen over vragen, of niet? Nee hoor. Ik zag het toevallig voorbij komen op die Facebookpagina. Ja, dus ik denk, daar gaan we in ieder geval even aandacht aan besteden. Hè? Leuk. We hadden het eventjes kort over Vinkenraad, hè? Ja. Dat lag tussen Rimburg en... Ja, het verzonken dorp, hè. Of dorp is een groot woord, maar als ik het goed begrepen heb... maar duid mij niet euvel als ik het niet helemaal weet. Vinkenraad was, als ik het goed begrepen heb... een kleine nederzetting langs de Worm... tussen Rimburg en... help eens even... Ja, volgens mij tussen Rimburg en Eigelshoven. Ja, goed, Eigelshoven en aan de andere kant van de Worm... Uber Palenberg? Maar je moet mij dat helemaal niet vragen. Nee, ik weet doen we er ook heel niet. weinig van. Nou, volgens mij is het afgebroken omdat het door mijnschade of door verzakkingen... hoe noem je dat? Niet gedaan werd, zal ik maar zeggen. Het was echt dramatisch in ieder geval. Maar misschien is er iemand die nog een mailtje stuurt... zo dadelijk om daar over te vertellen hoe het precies is gegaan. Nou, iemand die dat precies weet, dat weet ik wel. Maar de mensen moeten gewoon naar die Facebookpagina en zich lid maken. Kijk Jos, we moeten natuurlijk ook een beetje reclame maken. Ik val wel door de mand nu, hè? Ja, nee, we vallen niet door de mand. Want dit is een live programma, dus hier wordt niets geknipt. Het is allemaal live, dus versprekingen, de E's en de A's en de I's. Er is een prachtig boek over verschenen, dat weet ik wel. Precies, dus wilt u daar meer over weten, luisteraars en kijkers... dan moet u gewoon even naar die Facebookpagina van Eigelshoven. Ja, Jos, en dan gebeurt er iets met die Facebookpagina. Die explodeert, hè? Ja, dat was een jaar of 2 geleden. We hebben heel lang op 1000 leden gezeten. 1000 mensen die pagina volgden. Hè, met dat verenigingsnieuws wat ik vertelde. En die serviceachtige berichten. Mensen stelden ook allerlei vragen. Soms deelden ze wat foto's, maar niet enorm. En een jaar of 2 geleden waren er wat hele actieve mensen binnen die Facebookgroep... die opeens de weg gevonden hadden naar allerlei heemkunde-achtige onderwerpen. Nostalgie, wat ik zeg, heemkunde, de geschiedenis van Eigelshoven... en daar heel veel foto's over plaatsten. Het was een beperkte groep en... Opeens zag je dat het aantal leden gigantisch steeg. En we zitten inmiddels op 2700 mensen die lid zijn van die groep. En die het heel erg leuk vinden om te kijken en te reageren op foto's van het dorp. Van heel vroeger. Maar ook, en daar boffen we mee natuurlijk in het dorp... dat we 2 mijnen hebben gehad. Met een hele rijke geschiedenis. De Julia en de Laura. Heel goed. En daar zijn heel veel foto's ook van. En het leuke is, dan plaatst iemand een foto... en dan zegt hij van, kijk, links is die en die... laat ik zeggen, dat is Cheng Jansen. Ja. En dan zegt hij, nee, dat is niet Cheng Jansen. Dat is Karel Peters, zou ik maar zeggen. Nee, en dan komt weer iemand anders overheen. En weet je wie er ook nog op staat? Ja. En dan gaat hij zoeken naar andere foto's weer... die hij ook nog heeft, weet je wel. En dan zet hij dat er weer op. En dat leidt weer tot allerlei reacties. Dus het is een enorme kettingreactie vaak. Kijk, en wat ik zo fantastisch vind... dat is dat de cultuur van de mijnen... er wordt een hele hoop op gesubsidieerd... dat weet ik wel allemaal... in dat cultuurgebeuren, maar gewoon op de Facebookpagina, ja, dat leeft. En de geschiedenis en de cultuur van de mijnen mag natuurlijk nooit verloren gaan. Nee, het wordt weer heel erg boven gehaald, hè, allemaal. Als je toevallig kijkt naar het interview wat Lex Nelissen met Peter Schunk had, van Schunk, en het is niet Schunk, het is Schunk, hè. Dan, de Schunk leefde van de mijnwerkers en... daarna ging het snel bergaf toen de mijnen gesloten waren. Kijk dat interview. Ook leuk bij RTV Parkstad, www.rtvparkstad.nl. Kijk op de livestream en dan kan je daar terugkijken. Jos, de mijnen natuurlijk gigantisch belangrijk geweest voor Eigelshoven. En
Nou, scroll eens even door de pagina heen. Zal ik eens door de pagina scrollen om eens te vertellen wat er eigenlijk op staat op zo'n dag? Ja, bijvoorbeeld. De afgelopen dagen, laten we het daar eens over hebben. Ja, laten we het daar eens over hebben. Ja. Ik zag een verhaal langskomen over het onderwijs dat de zusters Ursuline hebben gegeven in het dorp. En dan zie je zelfs nog dat er mensen zijn van... Oh, ik herinner me die en die nog, weet je wel. En dan zegt iemand, nee, dat kan helemaal niet, want dat was van voor jouw tijd. En dan komt iemand met een bewijs dat hij nog zelfs les heeft gehad van iemand. Ja. Vervolgens zie je een foto langskomen van een oude Ford Capri die ergens gefotografeerd is. Ja, die heb ik gezien. Geweldig. Ja. Geweldig. En dat lokt dan ook 12 reacties uit of zo, weet je wel. Ik hou ook zo'n kiebel. Ja. Bijvoorbeeld. En een mevrouw die maakt zich zorgen over een paard dat in de wei ligt. En die zegt van, dat paard is ziek, daar moet iemand naartoe. En dan zegt iemand anders, nee hoor, maak je niet druk. Dat paard, dat ken ik. Dat ligt daar al heel lang. Oh, fijn, dankjewel. Fijn dat je dat even gemeld hebt. Weet je wel, dat soort dingetjes. Dit noem ik dus echt socializen. Nou goed, iemand maakt zich zorgen. Iemand maakt zich zorgen over een paard, wat het misschien hartstikke warm heeft. Ja. Of denkt van, oh heerlijk, even zonnebaden. Ja. Maar ik vind dat leuk binnen zo'n groep, dat er dan op zo'n manier wordt gereageerd. En wat ik net ook zei, opeens weer iemand met een foto van een konijn. Er zit een konijn in mijn tuin en dat is niet van mij. Een konijn in de tuin. Weet je wel, om maar zo te noemen. Sleutels die gevonden zijn. Nou, dan komt er een foto langs van de sloop van de Kennedy Flat. Een verslagje over het afscheid van Huub en Rob Erkens van de Bistro. Hè. Dat is ook geweldig, hè? En een mooie eerbetoon aan zo iemand, wat dan in de Anselbode heeft gestaan, dat staat er dan ook in. Want die Anselbode die is ook goud waard, hè, bij ons in het dorp. Absoluut. En als u de Anselbode niet kent, die is ook digitaal tegenwoordig, hè? Ja, dat is namelijk goed, maar dat zijn van die hele lokale bladen die een grote impact hebben op op de mensen. Op maandagavond als dat blad in de bus valt, dan reken maar dat er mensen zijn die zeggen, ik wil hem als eerste hebben. Ik zeg jou, er zijn mensen die liggen met de neus voor de brievenbus. Ja, echt waar. Ik ga het zoeken dan. Echt, die liggen. Want ik ga het bladje niet krijgen. Dan moet ik eens even kijken wat dat is gebleven. En goed, wat staat er allemaal verder op? Ik heb weer allerlei foto's voorbij zien komen over de mijnen. Het is geweldig. En ik zag een heel leuk verhaal over een onderwijzeres van de Catharina School, ergens in in de jaren 50 of zo. Mm-hmm. Dat pastoor Hemels had gedeeld. En dat was dan een verslag van een lerares. Die was naar Amerika gegaan. En toen hebben we in dat verslag kunnen lezen wat hij allemaal heeft meegemaakt in Amerika. Weet je wel. En dat werd dan heel erg fantastisch opgeschreven in die tijd. Het was heel erg leuk om terug te lezen. Dat soort dingen. Maar dat is ook... ik bedoel, als je er plaatst iemand iets... En ik kijk er een aantal keren per dag op. Gewoon ook omdat ik een egel zo jong ben. Ik kan er ook niks aan doen. Ik ben er ooit geboren. En het is gewoon leuk om ook nog iets te leren van de geschiedenis van vroeger. En dat de Sint-Jansschool, dat daar ook iets mee was. Het is ongelooflijk. Er zijn dingen... die ik zelfs ook nog niet wist. Ja, er was een heel wat die school betreft, een heel dispuut over of die nou op kolen gestookt moest worden of op olie. Dat was het, geloof ik. En er is een hele ruzie over ontstaan. Nou, je wil niet weten wat er gebeurde allemaal. En dat leren we toch maar weer even allemaal bij. Niet dat we er echt veel aan hebben, maar het is wel leuk om te lezen. Ja, toch? Zeker. Dat er inderdaad een... Met de gemeente was er ook nog iets, hè? De gemeente die wilde dat. En de mensen zeiden van, nou nee, we willen dat. Hè? Olie, kolen, inderdaad. Ja, ongelooflijk. Wat een verhaal. Ja, maar hele leuke feitjes allemaal. En dit was één verhaal, maar ja, goed... zo staan er wekelijks echt een paar verhalen waarvan mensen zeggen dat ze het echt niet geweten hebben van tevoren. Ja, en er werd ook een berichtje geplaatst recent met betrekking tot een wandelpad wat zeg maar achter Eigelshoven de Hopel inging. Hè? Nou, de Dutch... dan moet ik nadenken hoe die heet. Dutch Mountain? Dutch Mountain Trail is uitgezet. Dat is een wandeltocht van meer dan 100 kilometer en die eindigt in Maastricht, maar raad eens waar die begint. In Eigelshoven? Juist, bij het station in Eigelshoven. En die loopt, als je bij het station in Eigelshoven bent, meteen de natuur in de richting van Strijdhagen. Maar voordat je bij Strijdhagen bent, moet je natuurlijk eerst het viaduct bij de Buitenring even. Ja. En dat alles in?
Egelshoven, alles in Egelshoven. Ja, ik denk echt dat de mensen buiten Eigelshoven afgehaakt zijn, Reinier. Het is afgelopen, jongen. Jos, de toekomst van de pagina, hoe stel je je die voor? Dat is moeilijk om te zeggen. Het gaat zoals het ook is begonnen, denk ik. Gewoon via een natuurlijke weg. We zullen zien. Het heeft zich ontwikkeld tot iets wat nu heel erg gericht is op heemkunde en nostalgie, terugkijken, de mijnen. Maar ook nog steeds verenigingsleven. En het allerbelangrijkste, denk ik, is gewoon straks dat mensen niet alleen naar die pagina blijven kijken, maar elkaar ook vooral in de werkelijkheid blijven ontmoeten. Want als dat niet gebeurt, dan is ook zo'n gemeenschap een beetje naar de Filistijnen straks. En dat is gelukkig nog niet het geval bij ons. Je ziet dat mensen nog steeds van alles en nog wat ondernemen. En dat moeten ze ook vooral blijven doen. Facebook helpt daar een beetje bij, denk ik, zo'n groep. Mag ik jou bedanken voor de komst naar de studio? Heel leuk. Het zit er alweer op. Ongelooflijk. Meld u aan op de Facebookpagina van Eigelshoven. En er zijn er een aantal, hè? Maar de pagina Eigelshoven. Dat mag het bij die anderen natuurlijk ook. Maar Eigelshoven met bijna 2700 leden, dat is de pagina waar je moet zijn. Ze worden allemaal nog vanavond geaccepteerd. Geaccepteerd, allee daar. Dankjewel, adieu. Hoi.